welkom op onze oudere kerst 2016. En we hopen dat het weer een gezellig feest wordt. Aan ons zal het niet liggen. En aan de vrijwilligers ook niet. Ik wens u een prettige kerstdag. The treetops listen and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may your Christmases be white. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops listen and children listen to hear the sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card. Goedemorgen dames en heren, hartelijk welkom op dit senioren kerstfeest 2016. Ik wil u even voorstellen aan aan de crew, dus de gastheren en de gastvrouwen. De meeste kunt u, maar we hebben wat nieuw bloed in de groep gekregen. In ieder geval aan de linkerkant, voor mij althans, voor u rechts, Ria. Frans. Arthur. En dan zie ik niemand. Oh, sorry, die stond eraf. Ria. Yvonne. En als nieuwbloed Trudy. Elisa. En nog een stukje nieuwbloed, nou niet helemaal. Petra. En mijn naam is John van Leeuwen. It's gonna be a long and lonely Christmas without you. Listen, my darling, in oh so many ways. It's gonna be a cold, cold Christmas without you. Is dat die man van de voedselbank? Those warm summer days. It's gonna be a cold and lonely Christmas without you. Listen, my darling, in oh so many ways. Merry Christmas everybody. Dank jullie wel. Driving home for Christmas. Oh, I can't wait to see those faces. I'm driving home for Christmas. Well, I'm moving down the line, and it's been so long, but I will be there. I sing this
me valerie. Daar komt ze in. C'est la vie. La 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 valerie. C'est la vie. Je moet genieten van het leven, want het duurt toch maar een leven, valerie. Hallo! Alles goed? Lekker gegeten? Ja! Wie heeft er niet lekker gegeten? Eruit! U wou met tijdens foto? Hij is helemaal goed. Hoor nog één foto van verderaf, dat die kerstboom er ook op staat. Hij heeft van verderaf de kerstman er ook op staan. De kerstboom, maar volgens mij staan we er hartstikke voor. Oh, ho, ho! Ja, zo goed. Wat gebeurt er hier? Zak alweer. Mag ik een foxtrotje? Heb je een foxtrotje voor? Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it goes. All of the other reindeer used to let me call him names. They never left for Rudy, joining any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then all the reindeer loved him as he shared out with me. Ik zal het heel kort houden, dames en heren. Ik heb altijd respect gehad voor deze vrijwilligers. Ze hebben applaus gehad, daar gaat het helemaal niet om. Maar wat ik wel altijd mooi vind, dat dit gebeuren, dus de seniorenkerst, ruim 25 jaar al bestaat. En dat John en Ria dat overgenomen hebben, dat stokje eerst via ons weer. En John en Ria hebben dat overgenomen. Dus ik wil nog even een applaus voor deze mensen. Ja? En wij hopen dat dit nog jaren, maar dan ook jaren voor kan duren voor alle fijne mensen uit de slachthuisbuurt en omstreken. Hij is helemaal goed. Hoor nog één foto van verderaf, dat die kerstboom er ook op staat. Hij heeft van verderaf de kerstman er ook op staan. De kerstboom, maar volgens mij staan we er hartstikke voor. We wensen u straks een welthuis heel veel gezondheid in het nieuwe jaar. En denk erom, nieuwjaarsreceptie bent u er allemaal. Tot ziens.